Het is helaas nog een keertje gebeurd. Niet na. Hier komen de beelden. Yo mensen, vandaag is een iets minder leuke video. Jullie hebben het vast en zeker wel al aan de thumbnail en de titel kunnen zien. Maar het is helaas nog een keertje gebeurd. Ik ga er even bij zitten, want ik huppel mijn enkel. Ik ben er weer doorheen gegaan. Het is nog niet duidelijk wat het is. Hij was eigenlijk al te dik om een foto te laten maken. Als de zwelling wat afgezwakt is, dan zal ik waarschijnlijk een foto ervan laten maken. In deze video ga ik jullie eventjes laten zien hoe het is gebeurd. Misschien hebben sommigen van jullie het al gezien in de video van Boas. Maar ik laat het ook eventjes in mijn eigen video zien. Voordat dat stukje begint, doe dit hier in het park. En waar dan ook niet na. Wij zijn getrainde professionals. Het kan altijd een keertje misgaan. Maar doe het alsjeblieft niet na. Hier komen de beelden. Voelt het veilig daar? Nee, hier niet. Oeh, zo! Ik denk dat ik mijn enkel heb gebroken. Echt? Ja. Wat dan? Ja, in de blok wachten. Ik was niet bij omdat het zomaar niet dringend genoeg was. Dus vandaar dat ik dacht dat ik wel even de politie eerst. Ja, zo, je bent helemaal dit. Groen nou. Hoor. Ja. Kom even mee hinkelen, dan gaan we. Of gaan jullie gewoon langs? Nee, hinkelen doet echt fucking veel pijn. Moet ik kunnen tillen? Tillen? Kom maar schatje. Gelukkig hebben we de sterk. Nou, lief. Nou, ik kom één keer mee in het video doen. Mag ik gelijk tillen? Gaat dit? Jawel. Zo goed. Ja? Zo. Kapot? Nou, geen leuk. Nee, what the fuck? Jullie hebben de beelden gezien, hier achter mij. Daar stond ik op en ik sprong dus met een gainer hier. Maar zoals je ziet liggen hier niet heel veel blokken. En daar had ik van tevoren niet over nagedacht. Als er een matje had gelegen, was er niks aan de hand geweest. Maar ja, voor een volgende keer weet ik dat. Ik had dit al een keer gedaan, dus ik wist dat ik het kon. Alleen dus niet goed nagedacht over de blokken en een matje. Ik heb hier, zoals je kan zien, ook krukken waar ik nu tijdelijk op loop. Zodat ik me enkel zo min mogelijk belast. Wat ook belangrijk is om te zeggen is dat ik hem nou zo goed als om het uur aan het koelen ben. 10 minuten lang in een bak met koud water. Zodat ik het proces een beetje versnel. Vorige keer heb ik dat eigenlijk niet echt gedaan. En nu dacht ik ga het echt serieus nemen. Echt ervoor zorgen dat ik zo snel mogelijk vanaf ben. Jullie hebben net de beelden ook gezien. En daarbij leek het alsof ik eigenlijk niet echt teleurgesteld was. Of niet heel veel pijn had. Nou, ik kan je vertellen, van binnen ging ik echt wel best wel een beetje kapot van de pijn. Want het deed en pijn. En het was gewoon niet chill. Ik ben net hersteld van mijn blessure. En om dan nu meteen weer een nieuwe blessure te hebben, is natuurlijk helemaal niet chill. Dus ik moest wel even verwerken. Ik heb zelfs ook toen ik thuis was, omdat het eigenlijk pijn deed en omdat het stiekem ook wel gewoon niet chill gevoel was, dat ik dus weer een blessure had, heb ik ook wel even gehuild. Gewoon die combinatie die deed het voor mij. Het is vervelend, maar wat ik altijd zeg, je kan er niks aan doen. Je kan wel zitten balen, het hele leven uitschelden, zeg maar. Maar je komt niet verder, want het is gewoon gebeurd. Je kan niet de tijd even terugdraaien. Het enige wat je kan doen is herstellen. Dus gewoon alles eraan doen om zo spoedig en zo goed mogelijk te herstellen. En dat is wat ik nu ga doen. En wat ik nu eventjes ga laten zien, is hoe deze enkel eruit ziet. Wil je dat niet zien, dan moet je eventjes skippen. Hier staat naar welke tijd je dan kan skippen, maar ik ga het eventjes aan jullie laten zien. Oké, de kous gaat eraf. Nou, beginnen we aan deze kant. Hier is het echt extreem dik, want hij is dus die kant opgeknakt, dus met de voet naar binnen. Aan deze kant was het echt zo'n groot tennisbal. Nu is het wat kleiner, omdat ik hem dus heel veel koel. Maar hierboven zit dus ook een zwelling. Ja, het ziet er allemaal niet heel nice uit. Ongeveer 2 weken geleden heeft mijn fysiotherapeut me ontslagen, omdat het allemaal goed ging met mijn rechterenkel. En nu zitten we met mijn linkerenkel. En ik heb hem meteen gebeld omdat ik gewoon zo snel mogelijk de revalidatie wil doen. Eigenlijk alle tips die ik kan krijgen, wil ik krijgen. Zodat ik gewoon echt puur me kan focussen op het herstel van mijn enkel. Omdat ik zo ongelooflijk graag de content die jullie de afgelopen 2,5 week hebben gezien voor jullie wil maken. Nu kan dat eventjes niet meer. Maar ik ga wel mijn best doen om nog steeds zoveel mogelijk te uploaden. Ik deed 4 keer in de week en ik ga kijken of het me nog steeds gaat lukken. Dus als jullie hier beneden in de comments kunnen achterlaten wat voor video's jullie van mij willen zien, waarbij ik dus niet mijn enkel hoef te gebruiken. Stel je voor, ik geef challenges aan bijvoorbeeld Bo. Of ik doe weer een video waarbij degene die het langst op de trampoline staat, de trampoline wint of 100 euro wint. Dus laat het eventjes hier beneden weten. Vergeet zeker ook niet te abonneren, want er komen gewoon nog steeds video's. En laat een duimpje omhoog achter. Voor nu is het eventjes belangrijk dat ik gewoon weer volledig herstel. En daarvoor heb ik de tips van mijn fysiotherapeut heel erg nodig. Probeer het zo positief mogelijk in te zien.
en mijn instelling ook positief te houden. En dan gaan we wel zien hoe het allemaal gaat. Dit is eventjes een iets minder leuke video, maar we gaan natuurlijk ook gewoon nog wat leuks in deze video doen. En ik heb niet voor niets iemand meegenomen, namelijk Bo. En Bo die gaat eventjes wat challenges doen die ik voor hem verzin. En hij gaat niet zonder lege handen naar huis. Want de eerste challenge is hier op de grote supertramp. En die is als volgt. Hoeveel verschillende salto's kan jij binnen 1 minuut? En voor elke verschillende salto krijg je 2 euro. Oké. Maar dan moeten ze natuurlijk wel snel beginnen. Want anders dan... Anders kan hij nadenken. Oké, Bo, ben je er klaar voor? Ja, zeker. In 3, 2, 1, start. Dat is 1. Dat is 2. Dat is 3. Dat is 4. Dat is 5. Dat is 6. Ah, kut. Dat is nog steeds 6. Wat ga je doen? Dat is 7. Nice, nice. Oh, je moet hem wel landen. Je moet hem wel landen. Dat is 7. Nice. Ik kan helemaal niks. Bo, dubbel full. Oh ja. Oh, dat is ook een nice. Nice. Oh, 11. 11, je hebt nog even de tijd. Oh, 12. Oh, ik weet er nog één. Oh, nice. 13. En hij gaat af. Als het goed is, heb je 13 salto's gedaan. 13 salto's, het is moeilijker dan je denkt. Zo moeilijk. Inderdaad. Maar dan heb je wel gewoon eventjes snel 26 euro gescoord. Zeker. Super nice. Je bent kapot, hè? Ja, zwaar. Een challenge waar ik wel aan mee kan doen is iets waarbij ik mijn arm moet gebruiken. Dus wat we doen, wie het snelste van deze kant naar die kant is met zijn armen. Ik weet al dat ik dit ga verliezen, maar ik wil wel gewoon meedoen. Daar gaat het om. Oké, de tijd begint in 3, 2, 1, start. Oh, wat een aap, hé. Pas op je enkel. Oh, dat ging nog best snel. Je hebt een hele mooie tijd. Ik kon oprecht veel sneller, alleen ik moest even inkomen. Maar ik vind dat dit best wel goed ging nu. Je hebt een hele mooie afgeronde tijd. Echt? Ja. Oh, nice. Nu mag jij. Oké, Bo, ready? 3, 2, 1, start. Daar gaat hij. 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 Oeh. Hoe snel? Ja, dat is naar. Hoe snel denk je dat je was? 6,8. Maar je was 5,29. Oh. Dus je was extreem snel. Heel goed gedaan. Nice. Gaan we nog even één challenge doen? Ja. Dan zijn we het wel afgeleerd. Laatste challenge voor Bo. Je moet straks 4 dingen doen. Namelijk een dubbele salto, een single schroef, een dubbele schroef of meer. En een dubbele flip met een schroef. Dus of flippers of chukara. Maar je hebt maar 4 plekken waar je het kan doen. En je moet zelf kiezen waar je wat doet. Hier de high performance is eentje. Hier. Mag je 2 tricks doen. Eentje vanaf het platform, eentje vanaf de trampoline. En de laatste op de airtricks. Oké. En jij moet kijken wat je waar doet, maar je moet ze alle 4 doen. Oké, Bo begint op de airtrack. Laat maar zien wat jij gaat doen. Dit is natuurlijk de moeilijkste area. Ik zei laat zien. Nice, heel sick. Gaan we door naar welke area? High performance. Oké, Bo, trick nummer 2, area nummer 2. Oh, ik was bang dat je naar me door ging schieten. Oké, nice. Ik had verwacht dat je die trick daar ging doen. Nee, man. Basis. Volgende area. De trampoline naar airbag. Let's go. Nice. Dan hou je alleen nog de dubbele flip over. Ja. En die moet vanaf daar naar de airbag. Succes! Heitje. Laatste trick, ik ben benieuwd wat je gaat doen. Ja, ik kan natuurlijk heel makkelijk van de hoge af doen. Ja, ik sta op de hoge, hij staat op de lage. Maar dat is voor watjes. Dus let's go. Oeh. Heel nice! Bo heeft even wat sikke flips voor mijn video gedaan. Ik wil nogmaals eventjes zeggen, voor iedereen die nu ook een blessure heeft of die vaker blessures heeft, bouw het gewoon rustig op, je kan er niks aan doen dat het gebeurt. Zorg gewoon goed voor jezelf, ga geen gekke dingen doen. Dat heb ik af en toe wel gedaan. Dus zorg ervoor dat je gewoon je enkel of wat je dan ook geblesseerd hebt rust geeft. Ik koel mijn enkel nu echt
nou ja, om het uur, zeg maar. En ik probeer gewoon rustig aan weer dingen te doen. Ik luister goed naar mensen die er verstand van hebben. En dan komt alles weer helemaal goed. Daar ben ik zeker van. Even snel tussendoor. Ben je in de buurt van een trampoline of ben je in een trampolinepark? Flipcheck! 5, 4, 3, 2, 1. Nice. Is het gelukt? Laat weten hier beneden. En laat alsjeblieft weten wat voor video's jullie leuk vinden om te zien de komende tijd. Ik heb superveel ideeën die ik sowieso ga doen als mijn enkel weer hersteld is. Maar voor nu eventjes wat andere ideetjes. Laat het hieronder weten. Vandaag eventjes een iets minder lange video en een iets minder leuke video. Maar ik hoop dat jullie alsnog hebben genoten. Vond je hem nou leuk? Laat er zeker een duimpje omhoog achter. Vergeet niet te abonneren hier beneden. Het is helemaal gratis. En je support mij er heel erg mee, waardoor ik ook betere content voor jullie kan maken. Ik wil Bo heel erg bedanken. Zijn Instagram staat in de beschrijving. En dan check jullie zoals altijd bij een nieuwe video. Later! We'll be right back.